Even met het eigen bootje te varen naar een van de eilanden. In de simmer maakt je een soort mensen de oerstek naar Vlieland en Skielge. Maar vlak voor de haven van Haas leidt de Pollendam, die het benammen met heegwetter waar gevaarlijke situaties zorgt. De Pollendam, dat is eigenlijk best wel een gevaarlijk stukje vaarwater. Het vaarwater loopt langs de Pollendam. Maar de dam die verdwijnt met hoogwater onder water en dan kan je hem niet zien. En dat levert dan toch vaak problemen op voor mensen. We hebben de laatste weken behoorlijk wat acties gehad van schepen die dan door de stroom op deze dam geduwd worden. En dan natuurlijk met de kiel of met de roer vastraken. En dat is best wel een gevaarlijke situatie, want het is natuurlijk een stenen dam. Dus het risico op schade aan je schip is vrij groot. Een voorbeeldje daarvan was dat we net een motorboot zagen varen en die voer langs de dam, langs de tonnetjes. Dat is een stukje van de dam wat altijd onder water is. Dus daar liggen wel degelijk stenen. Daar liggen ook tonnen bovenop. Maar ook daar moet je 30 meter afstand houden. Want dat is toch gevaarlijk, want je kan niet zien wat daar onder water ligt. En daar ligt een gedeelte van de dam. En dat zie je vaak is het probleem, dat de mensen te weinig afstand houden van de dam. De KNRM vindt dat het te vaak gebeurt, maar had wel een idee waar toch het komt. Dat de mensen zich niet genoeg verdiept hebben in het varen op het wad en wat de stroming doet. En dat vraagt ook een stukje lokale kennis, maar het is toch ook wel gewoon gezond verstand.